Hallo, wat fijn dat je kijkt. Zometeen gaan we het dirigentenspel doen. Als mijn hand beneden is, speel je zachtjes. Als mijn hand omhoog gaat, wordt het steeds een beetje harder. Maak ik een vuist, dan is dat het stopteken en stop je met spelen. Op welke instrumenten kun je thuis spelen? Nou, je kunt op je lichaam bodypercussie gebruiken, bijvoorbeeld klappen of misschien op je bovenbenen. Maar je kunt natuurlijk ook een eigen gemaakt instrument of misschien heb je wel een instrument thuis. Potten, pannen, vraag wel even aan je ouders of dat goed is. We gaan beginnen met het dirigentenspel. Doe maar mee! We doen hem nu nog een keertje, maar deze keer hoor je geen geluid op de achtergrond meeklinken. Bedenk wel dat er niet alleen super zacht is en knijterhard, maar er zit ook nog een hoop tussenin. Dus ietsje harder, ietsje harder, ietsje harder, ietsje zachter, ietsje zachter, ietsje zachter. Veel succes! Goed gedaan! Mocht je misschien een broertje of zusje of ouder hebben die mee wil doen, kun jij natuurlijk ook zelf de dirigent zijn. Hand open als je meer wil, omhoog gaat, dus harder. Hand naar beneden als je zachter wil. En een let op, stop. Dus altijd een rondje en een vuist. Net zoals bij een stoplicht. Eerst opletten, oranje, dan pas rood. Anders stop je niet op tijd. Heel veel plezier!